zoveelste herdenking. Het is voor u de eerste hier in Nijkerk, geloof ik. Ja, de eerste keer in Nijkerk en wel heel mooi om mee te maken. Hè. Zoveel Canadezen die hier geweest zijn, de afgelopen dagen heb ik ze ook al veel ontmoet. En ja, het doet denk ik heel erg ook de Canadezen goed dat ze zien dat zoveel mensen hier blijk geven van hun belangstelling. Maar hoe moet het dan over 5 jaar? Want dan zijn er geen Canadezen meer. Ja, dan zou het wel weer wat anders zijn. Nou ja, dat moeten we maar zien hoe het over 5 jaar gaat. We hebben in ieder geval gezien dat een aantal van die Canadezen behoorlijk kras is. Heb je dit soort tocht al vaker meegemaakt, meneer? Nee. Nou, hier niet natuurlijk, maar wel, we hebben wel eens een keer een tocht meegemaakt. Maar dit is wel heel apart, hoor. Ja. Leg eens uit waarom? Ja, omdat er heel veel mensen en heel veel mensen, de opkomst is zo groot. En dat is heel belangrijk. En daar is een hele organisatie van vooraf gegaan natuurlijk. En nou, ik vind het geslaagd, hoor. We hebben verschillende tochten meegemaakt, maar dit is super. Zonder meer, ja. Margreet van der Zwaar, volgens mij was dit je laatste klusje. Nee, helaas niet. Of nee, helaas niet. Nee, ik blijf nog een jaar en dat heeft verkeerd in de krant gestaan. Volgend jaar bestaat de Oranje Vereniging 100 jaar. Dat doe ik nog. Ik ben mijn zoon aan het inmerken als voorzitter en dan stop ik ermee. Dat verbaast me niks, want ik las in de krant dat je ermee zou stoppen en dat volgend jaar dat jubileum was. Ik denk, nou, dat is toch heel merkwaardig om nu te stoppen. Dan moet je toch dat laatste jaar, dat jubileumjaar, toch gewoon meemaken. Ja, tuurlijk. Ja, dat vond ik ook. En ik had gevraagd of er een rectificatie kon komen, maar ja, dat is er helaas niet ingekomen. Dus dit verhaal vertel ik 100 keer.